En mijn eerste gasten. Ik vind het geweldig. Ik heb een ster aan tafel hier bij Beleef Kerkrade TV. Dag Emma. Hi. Ik heb vorige week gehuild om jou. Ah, dankjewel. Ik kon er niks aan doen. Ik Ja. vond het fantastisch. Wat een liedje, hè? Ja, het is The eigenlijk een heel Warrior. mooi liedje. Boah, had je dat al op het repertoire of zo? Nou ja, bij de Blind Audition heb ik dat natuurlijk gezongen. En nou ja, als je dan in de sing-off komt, dan moet je dat inderdaad zingen. Dus dat vond ik niet erg natuurlijk, want het is gewoon zo'n mooi liedje. En ook gewoon met een goed verhaal wat ik kan overbrengen. Dus ja. Ja, het heeft ook, want je bent echt een vechter, hè? Ja, ik denk het wel. Want je moet er nogal wat voor doen, hè? Ja, klopt. Je loopt hier met zo'n tas Ja. ook. Ja, ik heb zondevoeding. Ja. En nou ja, ik heb eigenlijk gastroparese. Ja. Dat is een maagverlamming en daarvoor heb ik zondevoeding, want ik kan niet zo. Beperk je dan in bepaalde dingen in je leven? Nou ja, bijvoorbeeld het eten kan ik niet heel goed. Ik kan maar hele kleine hoeveelheden en ook ja, niet bijvoorbeeld frikandellen of zo. Dat Is ook beter. Kijk maar naar mij, ik heb veel frikadellen gehad, dat is ook niet zo goed. Ja, dat kan ik bijvoorbeeld niet. Nou ja, ik kan ook bijvoorbeeld niet super grote afstanden lopen en ja, dat soort dingetjes. Zit je nog op school? Ik zit ook op school, ja. Wat doe je? Ja, ik doe MAVO, maar ik zit op een vrije school en daar zijn eigenlijk alle niveaus gemengd met elkaar in één klas. En ja, daardoor heb je wel, dat is wel handig, ja. Emma Kok, The Warrior. Ja. Finale is geweest, hè, want Ja. dit is de uitzending op zondag. Daar mogen Ja. we helemaal niets over vertellen. Nee, Dat mag nee. niet van RTL. Ja, klopt. Want dat staat allemaal contractueel Ja. vast. Ja. Maar je komt wel uit een hele muzikale familie, hè? Klopt, ja. Ik heb een broer die speelt viool en zo. En ik heb een zus die zingt klassiek Sophie. Ja. Echt waar? Hoe is dat thuis? Thuis ja, is het, ja, voor ons is het, ja, valt het niet super erg op dat het heel muzikaal thuis is. Mijn ouders zeggen dat wel soms, dat het lijkt alsof ze door een muziekschool lopen. Ja? Maar ja, voor ons is het eigenlijk ja, normaal of zo. We merken dat niet echt, omdat ja, Sophia en ik die hebben eigenlijk altijd ons instrument bij ons. Dus Ja, je ja, hebt het is de onze stem, hè? stem. Dus ja, Ja. wij neurien al heel vaak en heel snel. En dan gaan we van neurien tot zingen en dan tot schreeuwen Dus soms. ik kan me voorstellen dat jullie thuis een beetje a cappella aan de keukentafel zitten of zo. En Ja, zingen. soms wel. En dan je broer erbij met het viool. Ja, dat niet. Nee? Dat gaat een beetje te ver. Speelt papa en mama ook een instrument? Of? Papa en mama zaten vroeger in de harmonie in Kerkrade. Ja. Nu doen ze dat niet meer. Maar eigenlijk ik denk dat ze die gave aan ons hebben overgelaten. Mooi, hè? Het zit in de genen, hè? Ja, ik denk het wel. Hé, wat ik gezien heb, ik liep op de markt en ik Ja. vond het zo geweldig. Hè. Heb je het ook gezien op het Ja. raadhuis? Op foto Ja. genomen? Ja, Dat zeker. prachtige grote spandoek. Ja, ja. Ongeveer zoiets als dat. Ja, weet je wel, ja. Hè. Maar op de Voice Kids, Ja. RTL. Ja. Jongen, leuk hè? Ja, ik vind het heel leuk. Hoe ervaar je dit? Ja, het is ja, een rollercoaster zo'n beetje. En ja, het is gewoon super leuk. En het is een ervaring, ja, dat maak je niet zeg maar zo mee, zeg maar. Ja. Je hebt nou een bepaalde stem. Hoe gaat het, denk je, als je een jaar of 14, 15 bent en de stem gaat breken? Ik heb geen idee. Nee, hè? Nee, dat weet ik echt nog niet. Wat wil je gaan doen in de toekomst? Nou ja, ik wil natuurlijk wel gewoon doorbreken als artiest. Ja. En ja, dat is wel eigenlijk gewoon mijn grote droom. Ja? Ja. En dan zoiets als de Kelly Family. Dat weet ik niet. Maar ik vind het super leuk om muziek te maken met mijn broer en zus. Dus dat houden we er zeker in, ja. Ik vond het zo fijn dat je hier was. Hè. Ja, dankjewel. Ik En ook. dat ik nu weet voor wie ik gehuild heb. Ja. Dat is zo, oh, dat komt zo tot je door. Hè. Ja, dankjewel. Fantastisch, dankjewel. Hè. Ja, En dankjewel. heel veel succes. Dankjewel. En ik hoop dat het heel goed met je gaat. Ja, dankjewel. Dankjewel. Hè. Emma Kok, onze eerste gasten in het programma Beleef Kerkrade TV. Ja, daar zitten we dan, hè. Ja. De Zieler.
de jeugdburgemeester van Kerkrade. Je woont hier in de buurt, hè? Van Rolduc. Ja, ik woon hier om de hoek eigenlijk. Ja? Ik woon op de Holt. De Holts? Ja, Dat is leuk, hè? Dat is leuk wonen. Ja. Hoe heet die straat? de Abtenlaan. Abtenlaan. Hidde, daar ben je wel de jeugdburgemeester. Maar wie is Hidde Zieler? Vertel eens wat over jezelf. Ja, ik ben Hidde, ik ben 11 jaar oud. Ik zit op basisschool Sint Ursula in groep 7. Ik heb als hobby's keyboard spelen bij de SMK en tennissen bij TCK. Ik hou van lezen en ik hou ook van buiten spelen met mijn vrienden. En ik ben ook heel leergierig. Nou, dat kon je wel van buiten geleerd hebben. Zeg het eerlijk. Ja, Een heel klein beetje. Maar wat mij interessant vindt, je speelt orgel, keyboard. keyboard. Heb je zo'n muzikale familie? Want ik ken toevallig een broertje van jou, een broer van jou, Jelger als ik me niet vergis. Ja. En die speelt fantastisch gitaar. Zitten Ja. jullie samen te oefenen of gaan jullie een band beginnen later? Nou, dat niet, want Jelger die is heeft een andere muzieksmaak dan mij. Ik doe meer popliedjes en Jelger liedjes waar je Ik weet het. met de gitaar. Ik weet het, een beetje harder hè? Ja. Vertel me eens, Hidde, hoe word jij nou jeugdburgemeester van Kerkrade? In groep 6 ben ik in de kinderraad, ik bedoel in de leerlingenraad van mijn school gekomen. Ja. En eigenlijk in groep 7 werd er gevraagd, of de kinderen uit de leerlingenraad van groep 7 meteen door wilden stromen naar de kinderraad. En je had ook nog de mogelijkheid voor kinderburgemeester te worden. En ik vond het wel leuk en 12 andere kinderen vonden het ook nog leuk. En toen hebben jullie een auditie gedaan of zo? Nee, we hebben filmpjes opgenomen van waarom ik nou kinderburgemeester wilde worden. En dan hebben we gestemd. Je mocht op 3 kinderen stemmen. En uiteindelijk ben ik het dan geworden. En in dat filmpje heb je verteld wat je net allemaal verteld Ja. hebt. En wat moet je allemaal doen als jeugdburgemeester? Ja, eigenlijk gewoon hele leuke dingen. Bijvoorbeeld, ik heb een mini-biepjestocht gedaan op de fiets met wethouderslangen. Ik heb Heb je dan het... ja, Fijn hè? heb ik eigenlijk altijd om als ik iets voor de kinderburgemeester moet doen. En ik moest bij de dodenherdenking een speech houden en eigenlijk nog heel veel dingen. En ja, ik vind het echt heel fijn als kinderburgemeester en ik Als je leer nou ook zo'n heel veel. speech moet houden, als je nou zo'n speech moet houden, schrijf je dat op? Ben je dan echt een dag of zo heel bezig met ik wil dit en dat en dat en dat vertellen? Nou, eigenlijk gaan mijn moeder en ik even ergens zitten en dan gaan we brainstormen over wat we in die speech dan willen hebben. Maar bij de dodenherdenking had ik al een speech gekregen van de burgemeester, maar mocht ik wel nog wat aan de speech veranderen. Toevoegen en Ja. zo. Je zei net, de kinderraad. Is dat iets wat permanent in Kerkrade is? Wat altijd in Kerkrade Nee, dat is, ik ben ook de eerste kinderburgemeester en de kinderraad is ook de eerste kinderraad van Kerkrade. En we bespreken heel veel dingen, bijvoorbeeld armoede in Kerkrade of verkeersveiligheid bij scholen. En dan gaan we daar duidelijk op in. En dat is 3 keer in het jaar. En eigenlijk, ja, dat is ook gewoon heel leuk. Doe je ook iets, wat wil je bereiken als kinderburgemeester? Dat je zegt van dit heb ik als doel, ik wil meer speeltuinen of ik wil ergens meer speelvelden of wil je zo'n ding ook bereiken? Nou, ik wil zelf het WMC openen. Dat lijkt me wel echt een hele gave... Dat lijkt me ja. heel fijn. En dan in het stadion of op de markt? Op dat ja, bordes? dan ben ik blij als ik het maar kan openen. Ja? Ja. Heb je de speech al in het hoofd? Nee, dat niet. Ja, komt nog. Ja, Als je hulp nodig hebt, ja. we helpen je. Later, hè, als je wat ouder bent, een jaar of 20, zou je dan ook in de politiek willen? En dan bijvoorbeeld concurrent worden van Petra Dassen? Ik heb geen idee wat ik later wil doen. Nee? Nu nog niet? Nee, ik wou eerst architect worden. Ja. En daarna wilde ik iets in de politiek gaan doen, maar ik heb echt geen idee. Echt niet? Nee. Hoe lang moet je nog naar school? Ja, ik wil naar VWO gaan, dus Ja. ik denk tot mijn 18e. En dan?
Weet je nog niet? Nee, dan weet ik het echt Dat is niet. moeilijk, hè? Ja. Je kunt eigenlijk nou niet echt al beslissen Nee. als je 11 bent van ik wil dit of ik wil dat. Maar dat architect is je afgezworen. Ja. Ja? Hoe kwam dat je opeens interesse had om architect te worden? Ja, ik vond het gewoon heel cool voor dat je een ontwerp maakt Ja. en dat het dan gebouwd wordt. Dat het gewoon, jij hebt dat een is idee het, hè. en dat het dan gebouwd wordt. Staat iets wat je zelf Ja. op een tekentafel heb je dat gemaakt, hè? En dat is ook bij kinderburgemeester, dat vind ik ook heel gaaf dat dat de kinderraad met mij kan vergaderen en dat er dan ook iets komt. En dat vind ik ook zo gaaf aan de kinderraad en het kinderburgemeesterschap. Ik weet ook dat je deelneemt aan het Marten Buber. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, zoals jullie waarschijnlijk al weten, komt er hopelijk een nieuwe school in Kerkrade. Ze hebben het Marten Buber en de mensen van de Marten Buber hebben woensdagen gedaan voor kinderen die willen proeven hoe het is bij het Marten Buber. En dat is Wordt een school. ja, Voor alle duidelijkheid, ja. dat wordt een school. Het Marten Ja. Buber is een school. Daar horen we dadelijk trouwens meer van. En op die woensdagen gaan we, ons hoofdonderwerp is erbij. En dan en zijn we ook op Rolduc en in het Flexieforum. En bijvoorbeeld in het Flexieforum hebben we een zeshoek gemaakt, omdat de bij in een zeshoek woont. Ja. Bij Rolduc hebben we over de bij een spel gedaan, een slagbal. Daarbij moesten we zo'n rondje rennen Ja. en dan de levenscyclus van de bij. Dus eerst is de bij in een kokon, in een eitje en daarna groeit er in het eitje een larve en dan Ja, moet je en eerst dat in krijg je allemaal geleerd. dan moet je eerst in de Het slaapzak. Marten Buber wordt dadelijk een middelbare school in Kerkrade. Ja. Waarbij je leert door praktijk. Dat is eigenlijk het verhaal. Er zou hier eigenlijk een fanboek liggen. Oh, dat heb je bij je. Ja. En ik wou aan jou vragen of u misschien daarin kon schrijven. Ik heb een pen meegenomen. En daar schrijf ik dadelijk iets in. Ik wens je heel veel succes. Ik zal wat bedenken wat ik in dat fanboek ga schrijven. Dankjewel. En een hele fijne tijd als kinderburgemeester van Kerkrade. Ja, dank u. Dit was Hidde Zieler. Het Marten Buber. Beleef wat je leert. De toekomstige school komt het Marten Buber te heten. Maar wie is Marten Buber eigenlijk? Martin Buber was een belangrijk filosoof. Hij is eigenlijk de filosoof, zo noem je dat, van de verbondenheid. De verbondenheid tussen mensen, maar ook tussen mensen en de natuur en de aarde en het klimaat. En daar is hij altijd mee bezig geweest. Mensen met elkaar te verbinden, kinderen, maar ook volwassenen. En dat maakt hem zo bijzonder. Dat heeft niemand. Dat is zijn wijsheid geweest die hij altijd en altijd maar weer opnieuw uitgedragen heeft. Wat heeft Marten Buber eigenlijk met Kerkrade te maken? 20 jaar geleden hebben wij samen met de gemeente Kerkrade iets georganiseerd dat te maken heeft met een onderscheiding. En die onderscheiding heet Martin Buber plaquette. En die is heel uitdrukkelijk gebonden aan Kerkrade. Daarnaast hebben we een soort school opgericht, voortgezette school, soort universiteit. Die heet Martin Buber Academy. En op het Martin Buberplein, dat de gemeente vervolgens hier gerealiseerd heeft, hebben we alle mogelijke activiteiten met jonge mensen uit de hele wereld. En dat noemen we jonge mensen in gesprek met elkaar op het Martin Buberplein. Maar waarom is hij zo bijzonder? Martin Buber was professor, chic woord, aan een universiteit in Israël, in Jeruzalem. En vervolgens dacht hij, ik moet lesgeven aan jonge kinderen. En toen heeft hij zich verwijderd van die school en heeft in een gebied op de grens van Palestina en Israël een school opgericht
waar hij aan jonge Arabieren en jonge Joden lesgegeven heeft. Dat vind ik heel bijzonder, dat hij gewoon zijn roeping die hij had aan de universiteit achter zich gelaten heeft en zich met kinderen bezig gehouden heeft. Hoe zag Martin Buber er vroeger uit? Is hij een idool of zo? Martin Buber was geen idool. Hij zou een idool voor ons kunnen zijn als je hem goed leest, als je naar zijn hoofd, ik zou haast willen zeggen naar zijn kop kijkt, dan zie je een prachtig mens die je kunt vertrouwen. En als je dan leert hoe hij lesgegeven heeft, hoe hij met kinderen omgegaan is en jullie dat ook ervaren, zullen jullie hem als een superheld zien en dan zullen jullie hem als het ware omarmen. Krijgen we ook echt les van hem? Martin Buber leeft niet meer. Hij is ongeveer 150 jaar geleden geboren, 60 jaar geleden gestorven. Dus hij kan niet lijfelijk, zoals dat zo mooi heet, naar school komen om les te geven. Maar al die leraren en leraressen, die hebben zo ontzettend veel van hem geleerd, dat het eigenlijk Martin Buber personen zijn. Als Martin Buber het zou kunnen zien, zou hij zeggen, ach, daar staat mijn zoon, daar staat mijn dochter, of nog beter, daar sta ik. Dus in de geest, zoals dat zo mooi heet, met de woorden van Martin Buber, met het vertrouwen dat Martin Buber ons geleerd heeft, zullen die leraren lesgeven. Maar wat is nu eigenlijk het belangrijkste wat ik ga leren van hem op deze nieuwe school? Nou, Martin Buber is eigenlijk de man van het gesprek. Hij heeft mij en heeft anderen geleerd om altijd met elkaar te spreken. Altijd een woord te vinden dat een antwoord is op de vraag van iemand anders. Zelfs als die ander geen vraag gesteld zou hebben, kun je hem toch een goed woord geven. En op die manier heeft hij heel veel indruk gemaakt, ook met betrekking tot scholen, in de scholen, bij de kinderen. Spreek met elkaar, vind een goed woord voor elkaar, luister naar elkaar. Dat is eigenlijk Martin Buber. Wat doe jij nou? Ja, sorry. Ja, ik kwam hier hoog fietsen. Ik was volledig gefocust op de omgeving. Schitterend daarbij. Ik ben namelijk bezig met iets heel moois voor Kerkrade. Oh ja? Vertel. Ja, daar kan ik nog niet veel over vertellen, maar het heeft in ieder geval te maken met het NK-parcours van 2012 en 13. Oké, dat klinkt in ieder geval interessant. Ben jij nu ook nieuwsgierig geworden? Houd dan onze social media van Beleef Kerkrade in de gaten. En ook die van mij. Oh, het is toch wel leuk, hè? Bram Tankink aan tafel. Ik vind het zo fijn dat ik een echte wielrenner aan tafel heb. Oh, je was een echte Ik wielrenner? was een echte wielrenner, dankjewel. Ja. Dankjewel. Ja, nieuw eerst zijn. Afgelopen week geweest, schitterend. Prachtige omgeving natuurlijk. Hè. Ik ken het nog van natuurlijk koersen, hè? NK is hier geweest, hè? Nicky Terpstra 1 jaar gewonnen. Oh ja. Was je het vergeten? Nee, dat zou ik niet meer vergeten. Nee. Prachtig weer, want dat is heel slecht Oh weer. man, dat was, ik denk Regen de koudste junidag in de geschiedenis. Verschrikkelijk weer was het. Verschrikkelijk. Regen de hele dag. Toen ben je afgestapt, hè? Daar ben ik afgestapt, ja. En het jaar erop, toen zat ik wel Zat je in de erbij, kopgroep. hè? Ja. Had je een hongerklop of zo? Maar jongen, ik was vooruit met Johnny Hogeland Ja. en Sebastian Langeveld, Ja. met z'n drieën. En Sebastian en ik waren eigenlijk de sterkste van de drie. En Johnny die nam die over. En in de laatste ronde rijdt hij ons er ineens af. En Ja. eerst mij op de Montchèvre. Daar kreeg ik een hongerklop. En ik werd eraf gereden. En een klim later Sebastian Langeveld. En hij ging naar de finish in zijn eentje. Doet dat pijn nog altijd? Dat was pijnlijk, Ja, ja. hè? Dat was pijnlijk. Want je had iets meer verwacht, hè? Ja, ik was echt goed die dag. Maar ja, hongerklop, ja, hoe dom is dat eigenlijk, hè? Maar ja, het was zo'n zwaar, en dat is het ook. Het was gewoon een verschrikkelijk zwaar parcours, door iedereen onderschat. Het jaar ervoor al in die kou. En dat jaar, toen was het erg goed weer, maar gewoon... Ja, persoonlijk vind ik dat ik het NK best van die Van Berg af kan en weer eens een keer een Kerkrade gehouden kan worden. Ik denk het wel. Niet dan? Ik kreeg in ieder geval een hele sterke Maar je winnaar. bent een beetje ambassadeur geworden nou van het fietsen. Ja, nou ja, De VVV Limburg, Visit Limburg, die zijn een beetje zo aan het vertellen dat het Heuvelland ondertussen heel erg vol geworden is. dat is ook zo.
En om het fietsen een beetje te bevorderen in Kerkrade, Ja. ga jij iets eraan doen? Ja. Ja, de eerste routes komen online, zeg maar. Ja. Zijn gemaakt. Ik heb een heel aantal routes uitgezet. Ja. En voor zowel de wegfiets als de mountainbike als de gravelfiets. Maar het mooie is, je zit hier natuurlijk in een gebied met verschrikkelijk veel mogelijkheden. Ja. Hè? Als we nou eens allemaal een beetje weggaan uit het heuvelland, hè, waar het inderdaad, wat je zegt, waar het gewoon veel te druk is. Ja. En je gaat een klein stapje verder deze kant op en dan kom je in een totaal ander gebied terecht. Hè? Want bijvoorbeeld je hebt het Voerumtal, maar je hebt echt de Poort naar de Eifel. Ook hier omheen een paar heel lastige, pittige klimmetjes. Ja, hè? Ook hele mooie plekken die door heel veel mensen gewoon nooit bezocht worden. En bijvoorbeeld het kasteel Nieuw-Erestein, Ja. Hoef Nieuw-Erestein. Ja, schitterende plekken waar je eigenlijk te weinig mensen komen nog. En dat is dan de bedoeling. Ja, dat ervan. zou te gek zijn. Ja. Hoe ben je dan gekomen? Is dat een idee van jezelf geweest? Of heeft de gemeente contact opgenomen met je? Nou, nee. Eigenlijk was het wel een beetje... het is een beetje in samenspraak gegaan, maar eigenlijk was het wel een beetje een idee van mezelf. Om ook, zeg maar, juist met dit verhaal van... Ik merkte heel vaak in Zuid-Limburg dat best wel steeds meer weerstand kwam ten opzichte van fietsers. Hè, Ja, en- vooral echt waar het brandt. Je gelooft het niet, in het Heuvelland is Ja. het ook heel erg. Ja, en dat we dit juist een beetje moeten gaan spreiden. Dus, ja, ik zet graag routes uit. Nou ja, ik ben zelf met een aantal events bezig. Grenspalen klassiekers, langs de grens. Dus Vertel. Dus nou, ik heb afgelopen 3 weken terug de Grenspalen klassieker extreem georganiseerd. Dat is van grenspaal 1 naar grenspaal 369. Dat is volledig langs de Belgische-Nederlandse grens. Ja, dat begint bij 3 landenpunt. Nou, en dan kom je automatisch in deze regio terecht. Ja. En het is dus ook heel erg leuk om altijd die grensgebieden aan te doen, omdat het zo verschillend is. En bijvoorbeeld de grens van België, Duitsland, de grens van Nederland, Duitsland. Dat zijn natuurlijk ook allemaal mogelijkheden die we in de toekomst kunnen gaan benutten. Dus daarom dat ik hier regelmatig kwam fietsen. En dat ik dacht, ja, hier moeten we wat mee. En zo kwam ik ook in contact met de gemeente Kerkrade. En nou, En dit is eruit die voortgekomen. hebben dat omarmd. Ja, die hebben ja, zeker heel erg omarmd. Nou ja, goed, het zou hartstikke leuk zijn als dat ook echt, dat mensen er ook echt op inspringen en hier eens gaan fietsen in de rest vanuit de rest van Nederland. En natuurlijk de toerisme een boost geven. Ja, want er is genoeg te doen. Hè? Ja. We zitten hier bijvoorbeeld in een prachtige botanische tuin. Als alles afgelopen is, het einde van de uitzending gaan we een kopje thee drinken. En Fly. En Vla, Fly, toch? ben je ook voor Fly? Jazeker. Hé Bram, maar waar woon jij? Ik woon dus ook aan de grens, maar net aan de Belgische-Nederlandse Ja, je woont grens. in de Belgische. In de buurt van in Lannaken. En hoe lang ben je nou al Ik ben niet meer aan het fietsen? in 2003 ben ik daar naartoe gegaan vanwege het fietsen. Ja. Ik ben in 2018 ben ik gestopt. Is zo'n kolonie hè? Ja. Karsten Kroon heeft Karsten daar Kroon gewoond. zit er ook inderdaad. En Tom Dumoulin zit er. En Wilco Kelderman. Er zijn een aantal hele grote Nederlandse wielrenners en ex-wielrenners. Jos van Emden zit er natuurlijk. Laurens Dam heeft er heel lang gewoond. Dus we hadden altijd wel een hele gezellige club van wielrenners daar. 3 routes, even terug. Ja. 3 routes heb je op dit moment. Op dit moment, klopt. Waar kunnen die mensen die weer terugvinden? Op de website van Beleef Kerkrade. Ja? En ook via Komoot en dan bijvoorbeeld ook mijn eigen Komoot. En gewoon even goed de social media kanalen in de gaten houden van Beleef Kerkrade. Ik heb trouwens op foto's prachtige wielershirts gezien. Ja, dat is mooi hè? Ja, Ja. zijn die te krijgen? Dat is een goede vraag. Ik deel ze niet uit, maar we kunnen zeggen. Maar ik hoop dat ze zouden eigenlijk te koop moeten zijn op de website natuurlijk, want het is natuurlijk een prachtig shirt. Ja. Dus, nee, ik maak ze niet, dus daar kan ik je niet zoveel over vertellen. Bram, er is nog een project waar ik je even iets van moet vragen. Ik heb Ja. namelijk hier een fanboek liggen. Fanboek van het Maarten Boeber. En daar heb ik iets in geschreven. Ja, Dat is een school die moet er komen. Daar zijn we echt hard voor aan het werken. ja. En die zou ik eigenlijk aan jou willen doorgeven. En dan kun je daar iets inschrijven. Wat je die kinderen toewenst die naar die school gaan. En dan kun jij het hierna misschien weer aan iemand die jij in Kerkrade kent doorgeven. Oh, dat ga ik zeker doen. Ja. Goed? Top. Martin Ja. Boeber, Dankjewel. Bram Tankink, gast in Beleef Kerkrade Nu al TV. fan. Nu al fan. Heel fijn, Dan gaan we het inschrijven. heel fijn om die man te mogen ontmoeten als oude wielrenner.
Aggie Knauf. Dag Aggie. Dag Lex. Aggie beweegt zoveel. Ik beweeg Jans veel, Lex. Vind je dat fijn om een beweging Vind te ik heerlijk. Wenn ik niet kan bewegen, dan ben ik krank. zijn? Echt waar? En wenn ik daar krank heen zit, dan denk ik, ik moet die boedoes. Ik moet lopen, ik moet fietsen, ik moet naar het sportcentrum. En, Je moest vrijwilliger zijn. ja, ben ik al. Best ook, hè? Ben ik hoor. Ik ben nog vrijwilliger bij Toon Hermanshoes. Ja, dat wou ik zeggen. Daar broeien ze gewoon nog heen. Ja. En ik moet gewoon iedere dag iets doen gaan. En het liefste, het van wandelen of fietsen Is het dat of zo sporten. allemaal? Heerlijk, heerlijk. Wandelen, fietsen. Ja, Je dat is ook doe naar ik. de sportschool. Ja, nou zeker. 3 maal. Ik ben vanmorgen opgeweer. 3 maal de week. Vanmorgen ja, niet body balance gedaan. Body balance. Zeker. Balans blijven. Juist. Gezonde geest, gezond lichaam. Wenn ze Plus dat ze maar daarin. weet, zeker weten. Wenn ik wandelen jen, wa? En ik kom in het stuk bus, dan dan jeder mens junt al die negatieve dingen die overal in die körper zitten en die in die kop spoken, dat jeder mens voedt. Dus toen raaks in de natuur ganz veel emoties kwijt. Ja. Alles wat ik kwijl zit, zal Dat ik levert maar ik dat zeggen, bewegen allemaal op. dat levert het zich allemaal op. En wenn ze boezen is, dan krijg je ook nog eens frisse zuurstof in de longen, in die bloed. En dat bloed gaat door die kuipje, door de hersens. Dat hangt allemaal in en dat kunt je alleen maar ten goede. Wie krijgt dat allemaal voor elkaar? 24 stunden is per dag, dan moet je slapen, dan moet je Nee, eten. slapen, niet eten, niet koken, maar met gezonde maaltijden. Ik doe alles wat goed is voor mij. Om gezond oud te worden. Om gezond oud te worden, wenn ze dat maar weet. En dat in de natuur. Met andere Leef woorden- in de natuur, ja. Ja, dat vindt ze toch wel gekracht, hè, denk ik ook. Hè. Je vangt ze heel veel energie. Ik ga nog regelmatig dat ik het oefeningen die voor op het sporten leren. Ja. En ademhalingsoefeningen en je yoga-oefeningen. Echt waar? Dat doe ik gewoon in de bus. Ja, kijk ik wel eens of me geen ziet. Maar tegen ze ook, die ouder, die had ze niet meer alle. Nee. Maar dat vind ik heerlijk. Dit is een onderdeel van het programma Vie Leven in Beweging. Wat vindt ze dan nu zo wat in Kerkrade Parkstad gebeurt met dit soort dingen? Ja, het werd, of het woord ziet. Ja. Want er werd wel heel veel aandacht aan jeugd, gelukkig besteed. Schoolkinderen, godzijdank dat die warm in beweging komen met al hun gefriemel op die apparaten. Maar de ouderen, die zitten ook veel binnen. Hoor. Ja. En dan vind ik dat door je het vuur moet gebeuren. Vooral om naar boezen te gaan naar de natuur. En ik geloof hier alleen, ik geloof er veel alleen. Maar ik vind het er schön, wenn je met me gaat, dan kan ze een gesprekje beginnen, dan kan ze lachen, dan kan ze schoebelen. Ik ben ook bewoner van Kerkrade en ik moet zeggen, er zijn die fantastische wandelgebieden langs die Anstelbeek, bij Erestein, Dat is toch- in het Hambos. Ja, dat is toch het einde. Ja. En je is er nooit naar Rolduc? Rolduc, oh ja, Ja. maar en dan achter door Rolduc, Ja. het Wormdaal. Ja. En dan Pis Rimburg. Dat is het einde. Ja, Ze het is hoeven echt geen niet ge- fietsen, ja. Dan hoeven Nee. ze in de auto te pakken. Du kent van die hoezoes, kent ze te voos, ja, overal heen. Nee, nu moeten we kijken dat voor Luug tussen de 60 en de 100, dat die van die bank afkomen, hingen er televisiehoes. Ja, dat is en wel dat belangrijk voor een gemeente als sporten, Kerkrade ook. Ja, hè. vind ik wel. En het zou mogelijk zien, want voor een stukje begeleiding door ik krijgen, dat er geen georganiseerd Ja, want binnenkort werd. komt Vie. Ja, Wat ziet u er van druk in de stad? niet veel. Nog niet, hè? Nee. Achter het raadhuis gaat dat gebeuren. Ja, Hinger ja. het raadhuis. Dat ziet ze dan natuurlijk wel. En wind en een jet van wie wees. Dan gaan ze het over, oh ja, die sporthal en het zwembad. Ja? Ja. Maar dat die andere aspecten ook nog allemaal benaderd werden. Van gezonde voeding. Ja, dan komt een kenniscentrum. Dan komt een adviescentrum. Ja, dat ook artsen met je werken om lu te behoeden voor hart- en vaatziekten en weet ik wat allemaal, om in beweging te komen.
Kan ze wel met Lu over? Ja, Spreken die dan ook al over de Lu? dat ze niet wisten wat het is. Dus, Wat zou je dan voorstellen? Ik bedoel, dus steeds midden in het leven. Je hebt vriendinnen. ja, ik vertel het wel ook, maar dan zijn die jongens, lees de Zeitung, Ja. lees op internet, tik dich dat in en jank lezen en kijk wat voor mogelijkheden dat er Terwijl het allemaal eigenlijk zijn. heel gemakkelijk is. Hè? Ja. De eerste morgens gaat schoon aan en de geest naar boete. En du gees. En een jouwe schonk. En wenn de trend had ze ook regenkleding vuur kunnen ze heen, kunnen ze dicht aftrugen en je drinks aandoen. Het is ganz En het einfach. vult zo lekker. Hè? Ik vind het heerlijk. Ja, ik ben hier eigenlijk over een beetje een kalf van eigen parochie, want het vult gewoon lekker. maar als het ze- is ook lekker. Als ze gaan wandelen. En Het dan moet begint ze- al met wandelen. Ja, en dan moet ze een stel blijven staan in zo'n bus en deze bijvoorbeeld in zijn oren zou en dan loestert ze eens. Ja. Nog een reendruppel op bladje, het tikken van de reen in de boom, er wink in de boom, een vugeltje. Ja, dat is therapie. Als ze zo nog woontje. Nee, ik ben Jans tevreden. Ja. Ga Jans weinig wünschen. Maar ik zou het wel schön vinden, wanneer er dus je georganiseerd werd van ons wie, dat Lu de kans krijgt om samen te gaan wandelen. Er zijn genoeg dames, ik spreek dan over dames, van mijn leeftijd, die dat niet durven. Die hunt niet alleen naar ihre stink. En nee, luister alleen door de bus. Nee, dat durf ik niet. En dan zei ik mijn lief jongen, kom, loof, Dus beweeg. Ja, maar stelt ze ook eigenlijk niet een beetje voor dat vanuit de gemeente nu regelmatiger gaat georganiseerd zou moeten Ja. worden? Ja, dat er een contactpersoon is. Je zegt van, jekere dinsdag, jekere woensdag, Juist. om 2 uur, 3 Ja. uur, 4 uur. Ja, door zijn startpunt. Om die lui over de streep te Ja. trekken die dat hebben, die vriendinnen die zeggen, oh, ik doe dat niet. Ja. En ja, er zijn er ook veel vriendinnen die kijken daar al nog 100 meter naar de eerste tas koffie. Maar dan moeten ze zich maar op instellen dat ze nu gewonens moeten lopen. Oh, zo fijn. Vind ik fijn om te eindigen. Ja. Vind ik heel fijn. Ja, Gewoon zelf uitkijken. Ja. En anders noemen ze zich maar En damesfles dan met. geschiet de thermoskant met. Aggie, fijn dat ze hierover hebben willen kallen. Ja, heel je Vie, dan. leven in beweging. Binnenkort achter Hingeret Raadhuis. Ja? Gans groot, imposant gebouw. Ja. Met advies- en kenniscentrum voor alle lui die het meer willen doen aan hun gezondheid. Ja. Aggie Dit Kraf. met. Ja. Het programma Vitaal Kerkrade is bedoeld voor mensen met een uitkering binnen de participatiewet die een grote afstand hebben tot de arbeidsmarkt. Het doel van het programma is dat mensen handvaten krijgen voor het hebben en hopelijk ook houden van een vitalere levensstijl. En dat iedereen na afloop van het programma participeert in de maatschappij, naar zijn of haar eigen vermogen. Het programma Vitaal Kerkrade is bedoeld voor 150 deelnemers die in groepen van 15 personen gaan deelnemen aan het programma. We komen 2 keer per week bij elkaar, waarin we een stukje workshop geven gericht op leefstijl, voeding, bewegen en participatie. Na de workshop gaan we altijd nog een laagdrempelige beweegactiviteit doen. Deelnemers werken allemaal aan een individuele doel, zodat ze ook na de training de vitale levensstijl kunnen behouden en kunnen zien dat het gewoon heel erg leuk is. Zuid-Limburg en Kerkrade in het bijzonder scoort ver onder het gemiddelde op het gebied van levensverwachting, arbeidsparticipatie, ervaren gezondheid. En dat tij willen we natuurlijk graag keren. En daarom hebben 16 Zuid-Limburgse gemeenten zich samengepakt en een beleidsplan geschreven. Dat heet Zuid spreekt eruit. En Kerkrade pakt het ambitieus op door middel van het programma VI. En daar maakt Vitaal Kerkrade onderdeel van uit. En Vitaal Kerkrade valt dan onder de pijler de gezonde wijk. Vitaal Kerkrade is ook onlosmakelijk verbonden met het Flexieforum. Hier vinden het grootste deel van de activiteiten plaats. En het Flexieforum heeft sinds kort een nieuwe bestemming met nieuwe bewoners, zowel commerciële bedrijven als maatschappelijke instellingen en ook afdelingen van de gemeente Kerkrade. En die vormen samen een levendige community waar leren, werken en leven centraal staan. En dat past weer perfect bij de visie van VI. Voor meer informatie en ontwikkelingen kun je kijken op de website van VI en ook inschrijven voor de nieuwsbrief.
het WMC, Marcel Andriolo. Algemeen directeur van het WMC. Dag Marcel. Dag Lex. Is dat ook het missen? Verschrikkelijk. Ja hè? Maar de chance is, ik mag wel iedere dag eraan werken dat het wel niks hier plaatsvindt. Ja hè? Ja. Ze Chic, zijn heel erg positief ingesteld. Je bent sinds kort geloof ik algemeen directeur van het WMC. 3 maanden. En wat hield dat in? Ja, dan mag ze leiding geven aan het WMC-bureau. De 250 vrijwilligers. En ik verantwoord me aan het bestuur van het WMC. Ja. Moest ook dingen met organiseren. Kijk, we zijn een Jans klein teampje. Dus we zijn met 4 man en dan nog het inhuur. Maar met dat teampje moeten we toe. Dus de kunstcentraal mag op de inhoud En zetten. dat doet je door zo'n prachtig festival met organiseren. Ja, ongelooflijk man. Maar het gaat vooral namelijk om die 250 vrijwilligers. Ja. Ohne dan kunnen we natuurlijk net dat WMC organiseren. Heb je die beelden juist gezien van dat filmpje? Waanzin. Waanzin. Kreeg je toch ook zo... Ja, het leeft over dat nu natuurlijk dit jaar ook wel meer had. Maar we kennen de situatie niet ontkennen zoals ze nu is. En we kijken een positief verhoes. En ja, de inschrijvingen zijn gestart. Ja. Dat ze kunnen lezen. En ja, als je kijkt naar de animo van hoe de hele wereld en zeker Europa op dit moment is gewoon groot. Dus ja, wat staat op de rol voor het WMC 2022? Ja, de marswedstrijden, de showwedstrijden in het stadion, die believen natuurlijk vorig jaar. De concertwedstrijden. We zijn bezig met prestigeconcerten, dus echte grote, mooie concerten in de Rodehal. Ja. We zijn bezig met de WMC Academy. Dus we zijn bezig met Braas voor Afrika bijvoorbeeld. 12 jongeren. Braas voor Afrika? Braas voor Afrika. 12 jongeren uit Oeganda rollen voor hier. Dat zijn muzikanten. Ja. En die combineren met talent uit Nederland en België. En die blijven in een bepaalde tijd of zo? Die blijven anderhalf weg, sloffen die op product. Ja. En krijgen ze daar les van topdocenten en dirigenten. Dat is echt een uniek samenwerkingsproject. En natuurlijk op de markt het grote feest. Op de markt het grote feest. Stadspark. Stadspark met de WMC Village. Nee, is dat het nu? Dat is natuurlijk allemaal wat sfeer, beleving wat in het stadspark is. Rustige muziek. Vooral door dat de culturen elkaar kennen gaan ontmoeten. Dat spontane feestjes ontstond met de lui. En vooral de internationalisering moet vooral plaats krijgen in de WMC Village. Blijft het festival even lang duren? Het is weer 4 of 3 weken, 4 weekenden lang. Volgens mij moeten we veel uit Kerkrade gaan sparen. Ja, ik denk het WMC is gewoon een naam en dat wil ze zien. En ik denk sowieso, als ze kijken van hoe allemaal aan het werken. Het zijn allemaal mooie projecten, mooie dingen, mooie muziekstukken, mooie concerten, mooie crossovers. Ja, dat is gigantisch wat niks hier Dat is nog hartstikke positief. Hè? Ja. Fantastisch, dat vind ik ook leuk. Hè? Dat moet ook zijn. Het is een geweldig festival. Maar wat kunnen ze nu eigenlijk allemaal tegen aan dingen waar ze zeggen van moeilijk, dat had ik niet gedacht. Overnachtingen? Nou ja, weet je, waar we nu mee bezig zijn is ook het professionaliseren van de overnachtingen. Ja. Dus vooral een samenwerkingspartner je zoekt, dat eigenlijk allemaal eens hangt. En vooral een online systeem, inschrijfsysteem ontwikkeld, 2 jaar geleden. Daar zijn we nu mee bezig. Korpsen kunnen zich inschrijven online en je hebt precies aan waar ze behoefte aan hebben. En we gaan op zoek naar een passende locatie. En we kunnen er precies inschätzen waar moeten ze hen logistiek gezien, want ze moeten proeven. Wanneer ze naar de concerten moeten, wanneer ze gaan eten. Dus dat is één logistieke operatie. Dus daar hebben we wel een stukje professionalisering gezocht, maar ook dus een samenwerkingspartner die er deskundige is. En lukt dat? Het lukt. Bis nu zo lukt het. We zijn natuurlijk wel nu aan de start. De inschrijvingen zijn pas gestart. Hoe komen ze allemaal vandaan, de korpsen? Op dit moment, heel Europa had in ieder geval interesse. De merkt de rest van de wereld, heel veel plaatsen zetten dat dan op sloos. Dus we kunnen de corona niet ontkennen. En we veranderen alle contacten door in China, Japan, Canada. En dan zijn we alle concrete inschrijvingen, bijvoorbeeld van Canada, Toronto, van een Japanse korps wat zich inschreef, van Colombia, van Spanje, Polen, Duitsland, België, Holland. Dus ja, we zijn heel optimistisch. Marcel, voordat ik dankjewel zeg. Wanneer is het festival? Niks jaar van 7 juli tot en met 31 juli. En dat geeft ze allemaal regelen vanuit het nu kantoor, hè? Jazeker, we zitten op de Nierspringstraat, nummertje 8 in Kerkrade, tegenover de SNS-bank of Vonken. Daar zitten ze voor nu. We zijn nu reclame aan het maken voor die bakkerie? Ja, ook. We darven een beetje, toch? Oké. En er is het met een klok, hè? Die hangt op de markt. Nee, niet op de maat, bij ons op het kantoor. Vorige editie ook met op de maat, maar nu hangt het bij het kantoor van ons. Is de afzetklok. Nog 340 dagen te gaan.
Oh ja, dat is hartstikke leuk dat ze dat nu zegt. Dit programma werd 6 keer herhaald, 6 dagen. En het kan ze volgend jaar en dan gaan ze nog een keer kijken en dan blijft het 340 dagen. Ja. Het duurt nog een tijdje. Jazeker. Marcel, dankjewel. Hè. Ja, je dan. Het team van Sandwich Express zit niet stil. Uw nieuwjaarsborrel, ontbijt, lunch kunnen wij toch voor u verzorgen. Al is het een versie to go of we komen met onze wagentjes langs de huizen gereden in heel Parkstad. En als u echt veel adressen hebt, komen we ook naar buiten leveren. Deze oproep is niet alleen voor Sandwich Express, maar natuurlijk ook voor al mijn collega-ondernemers hier in heel Kerkrade West. Het aanbod van Sandwich Express is terug te vinden op onze website en natuurlijk op onze social media. Bistro Socio Eigelshoven zit zeker niet stil. Wij staan graag voor u klaar. U kunt bij ons eten komen ophalen of wij doen aan bezorgen. Bestel zeker onze top 3 gerechten bij Bistro Socio Eigelshoven. Zuurvlees, biefstuk en knieën in soer. Bestel niet alleen bij ons, maar ook bij al onze andere horeca-collega's in Eigelshoven. We zijn de hele week af en gaat u alle ondernemers op de Madekerk, we zijn in ieder geval bezig met afhalen bezorgen. Je hebt beerpakketten, je hebt streampjes en verandering op 1 januari. Dus ja, los voor vooral het positieve roesnemen samen met alle ondernemers die zich alle muiten doen. En dat is het wichtigste op dit moment. Ja, en het totaaloverzicht van de afhalen en bezorgen vindt er op de website van Beleef Kerkrade, waar je daar met naam en toenaam en aanbod zal zien. Jo, ik vind het geweldig heel dat ze mij dat nog eens echt laten zien. Fantastisch. Dit is de schaag. Dat is de schaag. Dan moet je voorstellen, de schaag, en dat is waar we trots op zijn, dat het is maar in de has in Europa. Dus er staat en in de Polen, de ligt wel erop, maar dat is de enige. En wat ik bijzonder stoot op is, dat het de enige nog schaag is die in de originele staat is. Ja. Dus in Nederland heeft het tweede schaag meer de originele is. Maar dit was oorspronkelijk een luchtschaag. Dat is een luchtschaag geweest. Dat is lucht en hij is er het materiaal eraf gehangen. Hij is het materiaal. Hij had ze de eertje zo, nummer voor dat, dat is de 40 meter. Ja. En zo is de weer. Wie diep gaat denk? 340 meter. 340 meter? 340 is niet veel. Niet veel. En dan moet je je voorstellen, als je die kooi, dan zitten nog steeds daar met 6 man. Ja. Dat zou wel eens ideaal zijn. Wenn het stort even onder 2 instellen. Ja. En dan zal het niet dat je vuilens even lossen vertellen. Met 6 man in dat kooitje? Ja, je hangt er maar rust, dan gebeurt er niks. Joh, die stinken wel dik op elkaar hier. Ja, hij stond ze met 6 man. 6 man? 6 man. Oh, banaan. En dan jong, het zeel vuur. Ja. En dan hoort ze de shell, ja. Die laat die trekken nog even loesteren. Ja. En dan jong ze met 30 meter per seconde eraf. Boem. Boem, zo wordt ze ogen. Nee, dat voelt reuze met. Waar went het op de remtroon, hoor? Nou, daar wou die naar hem op, hè, want ja, went op de remtroon, ze eerlijk, dat wordt tussen Oosteren. En wie lang is dit gebroek? Dit is van 1900 is dat gebouwd worden en is gebruikt worden bis ongeveer in de 69. Toen was van 69, 69, de Woederboel zo gemaakt. En toen was ook een van de laatste, hè? Ik was er een van de laatste. Ik ben toen met dat kolenwagentje, hoe dat opsteken. Ja, het kolenwagentje steekt. Ja, hier, dat is een verhaal apart. Hoor. Ja. Dat is een verhaal. Ik denk met z'n wat, stel je eens een keer schon op de foto, deze ziet er aan van de papa. Ja. De pap, dat was vast hier. Ja. Die hadden wie ze aan ze gaan. Ja, ja. Had ik de moeder door. En die foto hing hij in de straat. Fantastisch. Bij een ander stoel zo. Wat liet ze mij dadelijk, zie je? Ja, van Juntrek en zij van naar boven. Ja. En ik los eens kijken wat voor materiaal er voor. Oké, dank je. Jo, ik vind dat echt spannend. We stonden nu aan de andere kant van die lift, hè? Ja. Waarom is dat een rode knop hier? Een rode knop? Ja, weet je wie dat is wel echt? Dat is een van de wichtigste knop die ze kent. Dat is de knop van de zingever. Oh. Ik los het tegen het huren. En daar sting hij? Daar sting hij. Ja. En dan went der weer aan 2 schellet, dat jongens eraf was. Ja. Dan wordt ze beschreven. Sting ze met 6 man in dat ding? Sting ze met 6 man in dat ding en dan kiezen. Maar man moet toch doof zijn geworden, kerel, in zijn leven? Ja, dat weet ik. Maar toen houden ze nog geen uur, dat heb je door dat ziet. Ja, en dan kwam ze ongen aan. En dan stond nog iets voor die verder. Zet zich maar het op. Oh, wie kerel. Hier, met die oude, dan moet dat kennen. Zo.
En dan zo ze dan houdt ze hij vuren de munitie Ja. En dan mee leggen. Ja. En dan hingen het erop, houdt ze het zunderen. Het zunderen, dat is wat in de dynamiet kunt. Ja. En dan jongen ze nog pas op. En dan jongen ze die werkt, toen jongen ze boren. En dan Hans komt ze op de fiets terug. Houdt ze hoogstend die fiets. Hoeveel kilometer houden die wel niet honger? Maar dat ligt er zo 20 minuten nog zo hoor. Ja, dat wordt een trein hè joh. Ja, dat wordt net zo. En hier, dat moet je best wel kamer houden hoor. Maar toen had ze mij verteld, er is een foto hier van die pap hè, Ja. in de paardstal. Ja. Had hij nog, de pap nog met paard? Die hadden nog als jong van 14 jaar in de paardstal. En aan die foto ben ik gekomen in het continuum. En daar stond ook een beschrijving bij. En toen was ik dat met mijn pa hoor. En dan ga je dan niet je weg. Dus eerst met paard en toen Eerst met paard en ja, en dan ben je dus langzaam de zusjes te komen hoor. En welk jaar kan ze dan nu? 15 jaar, wanneer was de pap? De pap was van nu. Nee, dat was bij Vakita was van 6. Oh, hier keer, dus de kans is voor de jaren 20. Ja, en voor de jaren 20. Worden als jongens al in die koel? Dat was toen nog niet, dat was ja niks. Oh, was ja niks. Wat is spel? Nu was een oesje fietst. Ja. Nu hem van weer. Ja, oké. Ja, dat was schade. Is een van de pronkstukken die waren, jongen. Ja, moeten ze neerhouden. Dat moeten we neerhouden. Ik wil ook hopen dat de lui van Kerken dat begrepen is, dat we dat ding nooit zo moeten maken. Hey. Ik denk dat die dat wel begrepen, joh. Dat denk ik wel. Dit is nog een beetje zo'n overblijfsel van de Sjaak, hè? Dat is, dat was, joh. Dat is, dat is diep, hè? Wacht even, joh. Ja, 40 meter, zag ze. Ja, zo'n, ja, ik denk 25, 30 meter is Ja. dat. Het ziet wel diep uit, maar het kiezen dan in het effect van het lid. Ja. Mooi. Je had dat toen allemaal in laten, maar we voelen nu toch. De Janse schaal als ik kijk, maar het is schöner, wenn ze van boven naar af kunnen Ja, kijken, absoluut. is dat het ideale hoor. Jo, dat wordt natuurlijk ook een beetje, niet alleen maar de werken. Maar moet ook het gebeuren met cultuur, hè. Die Tuurlijk. moeten een beetje Cultuur. rustig houden weer, hè. Dat is heel belangrijk. En waarom is dat heel belangrijk? Een wereldmuziekkoor in Kerkhof Ja. is ontstanden in feite door de muzikanten, bijvoorbeeld wie zo'n Bergmanskapel. Ja. Die laden de lui in en dat doe je dus wie hem zien zangen. Ja. Dat is hetzelfde met Roda, Koolpieter, voetballen en daar is Roda je ziet door je ontstaan. Ja, maar er waren veel van die clubs, hè. Als Juliana. Juliana, Minor. Blijerheide, Minor. Minor, ja. Chevement. Chevement. KWC Oranje, een oude club. hoor. Ja. Ja, maar weet je wie het is? Maar hij hing die haar ding, want er staat een beetje nog stolz aan ons. hoor. En hè? Ja, hier, die maat ik nu hoor. Ja. Moet eens kijken. Dat is mijn museum, is daar jaloers op. En hè? Dat is de originele vorm van de Bergmanskapel. De werkkapel. De Bergkapel. Sint Catharina. Dat is nu het, die ham vervangen tijdens de sloop had hij in een man vervangen. Ja. Die familie hadden ze gezegd, hier, met de Orense kunt, dan is het in de schaad. 4 Hansen op een gegeven moment laten restaureren in Maastricht. En het resultaat, hier, uit. Jongen die in de Bergmanskapel gespeeld hadden, en ik kom weer langs, ik nog kippenvel. Ja, dat geloof ik. Maar ik wil nog het anders vertellen. Wat zijn? 27 november. 27 november, lekker geweldig, jongen, eerlijk. Ja, hè? De nacht van de kumpels. Ja. Lu van Kerkhof, L'Odyssee. Komt erbij. Het kost niks. Gratis entree. Gratis entree. Ondersteunt de kumpel die ontvangen met overarm. begint- Neem dat je schrok met een thuis, veranderingen in buster, bras het je weer, drie een keer. Het begint om 4 uur 's middags. 5 uur het middags en wat helpen is 10 uur door. Hier, en is het 11:30, daar zijn we nog heen. Oh, dat is ongelooflijke enthousiaste. Jo Weerts, de enthousiaste voorzitter hier van de Kompelen van de Dominiaal. Adio, hoor. Adio, hoor. Glück auf! Ik kom dich zeggen dat ik weer eens gewoon. Niet voor immer, maar voor gedamig. Zo wie de wind niet eenkennig is, kon ik niet voet, maar zoek ik weer. Angst
raak ik vastgeroest. Geef me een jas, ik moet naar buiten. Voor een stuiver verkoop ik de nacht. Ik lees mijn boek, maar zal het niet sluiten. Je hebt niks met rondjes rond de kerk. Iedere dag hetzelfde werk, ik zeg adieu. En nu vooral dezelfde lu. Morgen je suis u, ik zeg adieu. Adieu. Bis weer een scheid is. Hé, kan ze eens even laten kijken waar de buurman zit? Ik zal hem net Kom met, langslopen. loop even naar de buurman. Zal we hier achter zitten? De grote platenbaas. De president van Limburg wordt er genoemd. Ik heb nog een koffer. Ik geloof in Berlijn. Want het zou toch beter moeten kennen. Omdat de wind nooit eenkennig is. En anger straat. En anger ritme. Angers krijg ik kooi zin. Kennst du mich bijeen gaan vegen? Voor een stuiver verpats ik de nacht. En mijn hart, dat kent er weer tegen. Je hebt niks met rondjes rond de kerk. Iedere dag hetzelfde werk. Adieu. En nu vooral dezelfde lu. Morgen je suis u, ik zeg adieu. Adieu. Bis weer een scheid is. 2,50 meter. Hoe met de bananenflankjes. Je kunt toch lullen over dingen toch helemaal geen kloten van afweten. En onderweg wil ik wel eens verdwalen. Wandel immer tussen samen en alleen. En wie de wind spreek ik mijn vreemdtalen. Want het leven liet mij alle kanten zien. Ik heb niks met rondjes rond de kerk. Iedere dag hetzelfde werk. Ik zeg adieu. Morgen, je suis u. Adieu. Adieu. Het is genoeg geweest.